Ayere chomi, say wala no ni worry. Say fighting spot, says vakantie on the spot. Era, ik sla tabak, says jou te achterbach. Era, ayene man, general bozi. Ayene chomi, fatas ka wantje saam. Eka sa puta dios, fatoke, os plan ook no saam. Ile ze bestraat, alle wit wat allemaal. Kagiblik, ik fatas ka wat ik ka wit ze gaat saam. Eka sa puta dios. Tevalani, patas ka wat in de groep, wat ik zie de kasani. Azale vite, avitale nou. Azale ni vite, avitale nou. Azale ni vite, avitale nou. Etana pau, plana gatau, patani plek en ze valororo. Kijk je fatana sko en ze drop, kijk je plek en ze vita niks stop. Fatana op en je brengen na sko, fatana soep en je fatana loa. Jere, azale ni vite. Avitale nou, klaar gepauwd, staan na is en fatana stop. Ik kan niet plekken, ze willen niet horen, fatas gewoon. Erik kan drop op lopen. Als je er niet weet, avitale nou. Ayere chomi, zij willen nou niet horen, fatas gewoon ze saam. Erik kan zij gaat te staan. Uno gemaakt, op die plek, ik sta samen. Ik sta aan op die plek, je weet dat ik wat ook nog samen. Ik sta naar bomen met zak, ik zak aan op je dak. Ik kom aan nou met die pad, ik vat aan zak in een pak. Ayere chomi, zij willen nou net die worry. Ik zeg, papa dan uit, zij weet dan zijn dit besluit. Zij is op dit bus van een zoon, vat op een man, zij gaat aan basaar. Als ze niet praat, wala niet staat, kijk niet plek en dan gaan we te samen. Ik ga maar toe geweest, dan ook op bij zich, vat aan niet plek. Kijk niet stuk en je gaat aan de rit. Jere, je gaat aan de rit. Jere, ophenga, je kunt je hangen op je hangen. Fatanas ka was sa kanola, propatan mo pinsa katanola. Penga 3.0, kay titik panchi fatas ka was sa kanosa. Ayere chomi, say bit that's his map. Skamas haram, fatana body let the vibrate the khatuk no sa. Ayere chomi, say bit that's his map. Dia sa benga, a 3.0. Dia sa benga. A 3.0. Ayere chomi, kom ik bij jou man. Is het easy van jullie? Patok op en breng het tak, sa kola geen bambasaan. Ayere chomi, zij weet dan zij wil van niet worden. Kijk je fatas ka wat, als jullie niet weten.